ik ben de eerste slachtoffer van Hoog Amsterdam. Hier nog een? Ja. 1998, ik weet het goed. 2011, 13 jaar later, weer het ongelukgetal. Ik wil je ook. Nou, hier, kijk man, bij Witte Sjaak. Ja, bij mij ook, ik zit er helemaal onder. Ja, ik ook. Je zat helemaal in de stress. Dat kan me even voorstellen. Die van Rot, toch, of niet? Ik had denk ik me eerder meegemaakt, maar het was het, toen dacht ik echt dat de wereld verging. Maar nu vond ik het eigenlijk wel leuk. Ja, ik vond het eigenlijk wel tof. Ik vind het wel heel jammer voor mensen die er last hebben staan. Nou, en wat denk je voor dit? Ach, ik heb toch zelf ook, bij mij hoeven hier niet van te eten, joh. Nee, dat is waar. Dus is waar. Wat maakt dat uit? Ja. Nou, het was, ik vond de vorige keer, ik was voorbereid, want ik heb het de vorige keer meegemaakt. Toen overkwam het me, nu was ik voorbereid en nu vond ik het nog veel erger dan de vorige keer. Gewoon omdat je alles naar beneden zag komen en wij zaten recht voor het raam. Dus het begon klein en het werd steeds groter. Die boom daar verderop, die zag je echt nou helemaal overhangen. En die kinderen werden bang, dus je wordt zelf nog banger. Ja, is dat zo nu? Ja, ik werd echt bang. Had mij even gebeld dan. Ja, ik heb misschien... Hoe groot waren de hagelstenen ongeveer? Nou, er ligt daar nog een restje. Ja, maar er zaten zulke knoepers bij. Kijk, dit is nu inmiddels geslonken. Maar dit was het was het dubbele van dit, dus... Het ja, was, hier, ja, dat is al een half uur geleden. Ja. Het begon met knikkers en het eindigde nou in een klein eitje. De een die mijn man heeft het over zijn bus, maar ik vind de tuin echt vreselijk. Je bent constant bezig met alles bijhouden en met snoeien en ineens is alles af. Alles staat net helemaal in bloei en het is helemaal weg. Dat vind ik wel het ergste. En nu vegen? Of, Ik wacht nu gewoon tot het helemaal droog is en dan wordt het gewoon opruimen. Eerst een borrel en snoeien, denk ik, want eerst een borrel en de helft is al afgebroken, dus je moet wel even goed je best gaan doen.